Dit jaar, of misschien het volgende, viert Hans Verhagen zijn zilveren jubileum als dichter. Hij begon met de poëzie, misschien om zich een waterdicht alibi te verwerven voor zijn voortdurende falen. Dit keer deed hij zijn best en hij kreeg alles wat een dichter kan wensen. Het leven van alle mensen. Of anders valt het samen, ik bedoel, ja. Dat is ook geen probleem. In ieder geval. Ja. Ja, nou, ik voor mij moet niet alles op één hoop gooien. Ik kan beter een nieuwe bundel uitgeven en een herdruk. Ik zou dat in één deel zetten hoor, als ik mag adviseren. Nee. Dus die drie bundels die al verschenen zijn, en dat zijn flinke bundels al geweest, als je je herinnert. Hè? Die komen dus in één verzameld werk eigenlijk. En dan daarnaast een bundel. Maar ja, ik heb wel vreselijk veel mandenvol aantekeningen. Ja. Maar ik heb dus wat ik klaar heb, dat is niet zo erg veel nog. Je weet, minder is meer. Begrijp je wat ik bedoel? Het zit er natuurlijk niet in de omvang. Nee. Bij de dichtkunst. Nee, maar ik weet niet, ja, dat is de dichtkunst. Ik weet dus niet of de bezige bij er ook zo over denkt. Nou, in jouw geval vertrouwen ze daar wel in, zou ik zeggen. Ja. Anders dan moeten we ze bewerken. Maar het lijkt mij helemaal geen punt. Nee. En dat... Eenmaal in de greep van het leven kwam hij als jongetje ook in de ban van de beelden. Hij ontdekt hoe, als hij in vorm is, de doodgewone woorden een wonderbaarlijke extra betekenis krijgen door ze op een speciale manier tegen elkaar aan te plakken. Kind, ontdaan van de kanonnen, zijn je ogen leeg. Je handen en je mond, dubbele punt, leeg. De hemel en de velden. Aan deze vrede niet gewend, zijn leeg. Je voeten zijn koud. Het gaat hem er niet in de eerste plaats om welke woorden er staan, maar hoe ze er staan. In wat voor verhouding tot elkaar. De beelden zelf zijn vaak inwisselbaar.
een hotelbrand of zo, die vrouw die springt uit het raam. Dat was een beroemde foto, een krantenfoto. Valt ook dood op de straat van het dak van zijn auto. Dan komt de inspiratie. Behalve aan alles wat ik zie of hoor, ben ik deelgenoot aan iets waarvan ik in het dagelijks leven geen weet heb. Je kunt niet aan me zien dat ik aan een gedicht bezig ben. En waar ik naar kijk, verandert evenmin. Maar in me voltrekt zich een proces, waardoor alles wat ik zie in een ander daglicht komt te staan. De woorden banen zich een weg naar een plek waar je met je alledaags bewustzijn niet kan komen. Daar ligt het gedicht al klaar. Maar je krijgt het niet cadeau. Door deze geheimzinnige beweging komen de tegenstellingen samen. En vandaar komt het gevoel van vijanden te verzoenen. In een wereld zo vol gootstenen leek leven gelijk aan verdwijnen. We verdwenen met onze geheimen. Hoe zieker we ons voelden, hoe mooier alles scheen. En hoe verder van waar we verschenen aan wie, was de stilte van eeuwige steen. Stilte van eeuwige steen. Het is wel een beetje een sombere straat, is het, hè? Die ja, er komt een hoge huis allemaal natuurlijk. Ja, is zwart, maar we zitten hier zo lekker, maar ik heb twee lekkere kamers, twee grote kamers en een bijgebouwde keuken, weet u wel. Ja, ja. Nou, ik ben alleen, dus ik heb niet meer nodig. Ik heb geen badje, maar ik ruik toch niet. Ik ben toch Fries. Vroeger gingen we ook in de tubben aan nog. Ja, ja. We gaan weet je wel, ja, ik kom ook uit de Voeliestraat vanuit de tunnel loopt. Alles. Ik heb in de Voeliestraat ben geboren. Voeliestraat? Voorliedwarstraat, ja. Oh. Dan loopt naar de tunnel in de Valkenburgerstraat. Oh. En die straten die ze nou uitgebroken hebben, daar binnen wij geboren. Mijn man ook, die is overleden. Oh. Maar lang ik zit nu alleen. Ja, 6,5 jaar. Ja, ja. Erg.
heel lieve man, maar altijd ziek geweest. Maar u bent niet helemaal alleen, hè? Want ik bedoel, wat wij opvielen, waren die poppetjes. Ja, die zijn van mijn kleinkinderen. De een is 10 en de ander is 14. En die hebben geen zin meer om met de pop te spelen. En oma nog wel, want oma heeft tijd over. En dan vind ik het leuk. Is dat dan niet eigenaardig? Vinden mensen dat niet raar dat u met poppen speelt? Nou, ik laat ze maar denken wat ze zelf willen. Ik heb zoveel bekijk en dat doe ik juist raar. Ga je door de ramen tegen elkaar praten, heb ik even iemand om wat te zeggen. Ja. Want ik kan niet de hele dag stil zijn. Nee. Het is maar een eenzaam leven natuurlijk. Het is druk voor mij eigen, weet u wel? Ja. Daarom. Ja. Ja hoor. Uw man, hoe is hij komen te overlijden? Hij was van zijn 30ste jaar af ziek. Hij kreeg het eerst aan zijn longen en daar kreeg hij bronchitis bij. Toen moest hij weer een maagoperatie hebben, kreeg hij pleuris bij. Toen gingen zijn longen wegzakken, emphyseem noemen ze dat. En doordat kon hij niet normaal lucht halen, toen kreeg hij niet zijn hart erbij en hij had geen kalk meer. Maar het was een schat van een man. Is hij overleden, toen hij overleed? Ik heb een lekker kopje thee gezet. Ik zeg, hè, die droge lippen ben tenminste weg. Hij ook zijn kopje thee op. Ik zeg, wil je er nog een, jongen? Toen zit hij nou, ik zeg, hoeft niet hoor, dan neem ik er alleen een. Maar hij zegt, nou doe maar. En ik draai me om en hij is weggelegd zo. Lach hij. Want wij waren nooit gelovig, maar hij zegt, Cor, je wordt gehaald, want hij ben ik er op sterven gelegen. Hij zegt, en ik ging zo naar boven. En toen viel ik naar beneden, maar hij zegt, maar je wordt wel gehaald. Ik zeg, dan hoop ik als jou wat overkomt, jongen, dat je daar komt wat je zo mooi vond. Want ik kon niet zeggen wat. Nou, en dat we omgedraaid is, lag plat, hij lag in een en zo. Ik heb zelfs ogen die gemaakt, in mijn arm is hij gestorven. En niks meer te zeggen. Wat kwam was, wat bleef. Wat kwam was, wat bleef. Koude voeten. Voeten. Zo leeg. Wij lopen op ons hoofd, op de grootste onverwarmde voeten door de stad. En dan? Op koude voeten. Koude voeten. Dat is de titel. Koude voeten. Door de, maar niks, straat, maar niks. Nog 5 minuten misschien. Misschien. De stilte van eeuwige steen. Waarin de liefde is en het gemis. En alles wat alle mensen altijd gemeen hebben gehad. Koude voeten.